Basisschool De Flambouw in Jesterbjerm met krijgt 50 leerlingen is typisch een voorbeeld van een Lietse dorpsschool. 8 groepen verdeeld door 3 klassen. Nevens de landelijke onderwijsinspectie krijgt de schoolbaan op deze wijze individueel te min aandacht van de juf of master. Dat toch de prestaties onder de maat blijven. En dat is net weer, zei directeur Piet Siebersma van het PCBO Noordwest-Friesland. Wij herkennen u absoluut net in die uitgangspunten. Binnen uw vrienden van Jochenskwal en wij 4 grutten in de 2 steden Haas en Friesland. En we hebben nog 5 dwarpskwalen. En dat ik zeg naar de laatste inspectierapporten op het dwarpskwalen, die zijn nog heel goed. Die zien er positief uit. En datzelfde had ik voor het laatste onderzoek weer bij een van de scholen in Friesland. Zeggen er op zich heel goed uit. Ik heb hier even de uitslag van de drempeltest. Wij doen gewoon een CITO mee, alleen net maar de CITO eindtoets. En bij de drempeltest zeggen we dat op E-niveau, dus het leesniveau, 0% is. Op D-niveau echt 0%. Op C-niveau 13%. Op B-niveau doen ze het heel aardig, 38%. En op A-niveau is het hoogste niveau, 40% van groep 8 het A-niveau scoort. Dus ik denk dat dat het wel logisch straf van wat je ze straks al eens vertelde. Dat is een resultaat om grutskop te wezen. Ja. Doch is het net alle jaar joeg op de Lietse squallen. En net dat je de squalinspectie daar roeien, maar directeur Siebersma zocht waswaardigheden op het sociale met. Als je zorgt naar een squallen van pak een beetje om en bij de 30, dan heb je als beuker zijnde weinig bij vegetaties verbakken kinderen, maar je wordt lastig van al die taten die er binnen. En als ik zorg naar de in de bovenbouw, werd het hier de trefbal bij gelijks. Dan moet je de jongens net vol gooien van die fam, die kinderen net zo goed zien, maar ze raad ik nooit in, want er staat haast neertje oer. En dat zijn wel dingen, dus even ja, dat ben voor de band in de groei van hun leven ben dat wel een bepaalde kniepenpunten.